De winkels moeten zoveel als mogelijk open blijven en er mag geen sprake zijn van prijsopdrijving. Dit was het doel van gesprekken die minister Stephen Tsang van HINT op woensdag en donderdag heeft gevoerd met winkeliers, importeurs en leveranciers. Deze bekendmaking deed Tsang gisteren op de dagelijkse persconferentie van de overheid. De bewindsman zegt dat de prijsverhogingen in de winkels in de afgelopen periode niet de schuld is van de winkeliers. Vanwege de koersontwikkeling waren de importeurs volgens de minister genoodzaakt de prijzen aan te passen. De winkeliers en importeurs hebben alle medewerking toegezegd, want niemand wil die hoge prijzen hanteren. We zitten in een situatie waar we gaan moeten samenwerken om escalatie en grotere paniek te voorkomen en te vermijden. Het doel van de gesprekken is om de winkels zoveel als mogelijk open te houden, zodat mensen hun inkopen kunnen blijven doen en daarnaast ook dat de prijzen betaalbaar blijven. Met de winkeliers is afgesproken dat ze beperkt open zullen zijn om het publiek in de gelegenheid te stellen om toch hun inkopen te kunnen doen. De openingstijden van de winkels moeten worden aangegeven voor de winkel, zodat het publiek weet waar en wanneer ze inkopen kunnen doen. Ze mogen door een raam of een luik verkopen of ze mogen een beperkt aantal mensen per keer toelaten. Dat laten we over aan de winkelier. Winkeliers kunnen liever hun mondkapjes opdoen. Dit is om zichzelf en anderen te beschermen, want ze zijn vaker in contact met geld en ze zijn vaker in contact met andere mensen. Handschoenen worden afgeraden omdat er juist ervoor zorgt dat de mensen minder vaak hun handen gaan wassen of ontsmetten. We raden aan dat de winkelier na elke transactie hun handen gaan ontsmetten. We hebben gevraagd dat ze zorgen voor afstand bij rijen of drukte voor de winkel. Verder haalde Tsang aan dat hoewel er afspraken zijn gemaakt met de winkeliers, importeurs en leveranciers, er toch controle uitgevoerd zal worden. Het werk van de afdeling Economische Controledienst zal volgens de bewindsman normaal voortgang vinden. De ECD gaat onverkort door. Het gaat erom dat wij nu die afspraken hebben. Pardon. Dat wij nu die afspraken hebben, maar we gaan sowieso de controle bij blijven voeren. Het gaat erom dat die afspraken er zijn om het werk van de ECD ook te verlichten. Indien er door de samenleving prijsopdrijving worden geconstateerd, dan vragen wij dat ook door te geven, zodat wij dat rechtstreeks kunnen aanpakken. Tot zover minister Stephen Tsang van Handel, Industrie en Toerisme. Hij sprak gisteren op de dagelijkse persconferentie van de overheid. De afspraak is volgens hem dat de winkels zoveel als mogelijk open moeten blijven.